Deze band van Pieter Jelles Impuls uit Kolm houden in juni volgend jaar een ludieke actie van Friesland for War Child. De squalband Neo Red zal optreden met een repertoire van een aantal nummers. Op diezelfde dag zullen er ook een aantal oorartiesten en theatergroepen optreden. Om het op een echt festival te maken zien. Het deel van die dag inzamelen we, dat zullen we later gaan om de mensen in de man dat het moeilijk gaat te steunen. Ja, er wordt zoveel gesproken over War Child. Het is zo'n grote organisatie. Ja, het is vreselijk wat er in die landen gebeurt. We hebben ook op deze school al wat eerder gedaan voor War Child. Een aantal leerlingen hebben toen wat flessen ingezameld. De opbrengst van die flessen is naar War Child gegaan. Wist u ook dat oorlogsband wij willen ha? Krijgt dat hier? Doch dan nou een actie van Friesland for War Child. Zoek voor meer informatie op www.frieslandforwarchild.nl.